Buiten wat was bij de ijs. Met trofeo. Ja, met trofeo. Batran, puta en lagi. 5 minuten is die batran se bebas. Ek tel hom op 5 o'clock op Alia. Voor wat zit jullie hier, spaarpoppies? Ons wag wel voer. Ons allemaal daklei, ons kan niet in. Nou, waar zit jullie op pad? Waar is die week? Ons zullen met betaal. En waar blijft travel jullie? Van waar? Van die van de Stellenbosch. Van? Oké. En nou voor ochtend? En nou voor ochtend? En dus al 6 Er is een ongeluk gebeurd. En toen de ongeluk gebeurd, hoor ik al Ja, jullie was op die trein. Was het de trein? Maar het de trein wat gegaan het of het trein van Stellenbosch? Oké. Oké. Heb jullie gezien of iemand in een bezeer was? Ja, als een foto zoeken van die daar. Eén man op die trein of die driver? Die truckrijden. Oké. Het was Superman. Oké, Superman. Van die zon. Wat zie je van die zon? Maar ik hoor aan de hele story bij jullie. Die hele story.